Ik heb hier een autosleutel. Die hebben we hier net op het vliegveld opgehaald. En daarmee gaan we naar onze buren, halen die op. En met hun gaan we naar Alicante, of een dorpje dicht bij Alicante. En daar hebben ze een strandhuis. En daar gaan we een paar dagen vertoeven. Zo, wij hebben een leuk autootje meegekregen. We zouden eigenlijk eerst een Mini Cooper meekrijgen. Heel gaaf, wel een beetje klein. Nu hebben we een Opel Mokka meegekregen. Ik dacht eerst van, oh mijn god, echt zo'n oude wijvenauto. Maar het is wel een handig ding, want hij is groot. Hij rijdt super lekker. En hij trekt knijtertjes snel op. Dus nou, hiermee kunnen we wel naar Alicante gaan, denk ik. We zijn in Cala Fustera samen met Lucia en met haar man. En we hebben net lekker gegeten bij de Chiringuito op het strand. En nu zijn zij siesta aan het houden. En wij genieten nog een beetje na van de heerlijke zon hier. Het is echt super mooi. Ik heb het idee dat ik weer op Ibiza ben. Dan denk je, jeetje, dat is mooi Wit-zand. Is natuurlijk ook heel mooi Wit-zand. Maar ongeveer elk korreltje is 2 cent waard. Want het heeft 200.000 euro gekost om dit allemaal weer een beetje mooi te maken. En volgens mij doen ze dat elk jaar. Dus het is een vrij dure aangelegenheid. Maar ja, het is het wel waard. Want het is echt super mooi. Het lijkt van paradijs. Lucia en haar man Serafine afgezet. Die gaan met de bus terug naar Valencia. Wij blijven nog een gezellig nachtje. En we reden hier in één keer langs en toen dachten we, hey, wij hebben hier nog een hele leuke vaas in de woonkamer. Super grappig, want het is gewoon langs een hele drukke weg. Met het allermooiste uitzicht ooit. We gaan even kijken of we een leuke vaas kunnen vinden. Het grappige is, daar zijn we na 2 maanden nog niet aan gewend. Je moet altijd contant geld bij je hebben. En dat weten we ook wel, maar we dachten we gaan het proberen. En misschien kost het niet zo heel veel. Het kost ook niet heel veel. Maar we hebben eigenlijk maar 6 euro op zak. Ja, daar gaan we het niet mee redden. We zitten hier bij een prachtige Chiringuito, een strandtent. En we drinken een lekker wijntje. Daarnaast zijn we ook lekker aan het eten. Een heerlijke salade met zalm. Heerlijke albondigas con salsa de almendras met amandelsaus. En heerlijke kipspiesjes met salsa de miel y de mostaza. Mosterd en honing. Nou, ik denk dat wij hier heel veel van gaan genieten. En we zitten aan het strand. Beter kan gewoon niet. Zo, nou, we genieten even van een lekker kopje koffie. Johanna heeft deze lekker net gemaakt. Lekker. Gisteren zijn we na het avondeten nog in de zee gezwommen. Volgens mij was het echt al 12 uur bijna. Heerlijk was het. Pikken donker. Maar wel heel lekker. Dit uitzicht trouwens. Moet je echt even kijken. Magnifiek, dit uitzicht. We zijn weer onderweg naar Valencia. Dus onze mini-vakantie is nu opgehouden. Maar vanavond hebben we wijnproeverij. We zijn uitgenodigd door El Presidente Carlos. En dus we gaan vanavond weer lekker wijntjes proeven. Lekker genieten. Belangrijk detail, het is natuurlijk op een wijngaard. We gaan nu naar een bodega, Vega El Faro. Dat is richting Madrid, ongeveer 70 kilometer vanaf Valencia. En dan gaan we heerlijke wijn proeven. En we zijn uitgenodigd door Carlos en zijn vrouw Isabel. En daarmee gaan we nu even heel veel lekkere wijn proeven. Alles wat je hier ziet om je heen, al deze
wijnboompjes, wijnranken. Die zijn allemaal van deze streek en het is echt heel veel hier. Alle mensen hier in het dorp die leven eigenlijk van de wijn. Hier staan we in een ruimte met allemaal wijnvaten en je ruikt de wijn. Het is zo'n lekkere geur. Ik wil eigenlijk nu direct wat gaan drinken. En ik hoor net dat hij heel goed is als aperitief. Lekker met zeevruchten. Heerlijk. We hebben een wijnproeverij gehad hier. En dan kunnen we natuurlijk niet weggaan zonder een lekkere wijn. Dus we hebben een witte, Vino Blanco. We houden heel erg van rood. Dus we hebben ook een Vino Tinto. We waren eigenlijk klaar met de wijnproeverij, alle wijntjes gedronken, lekker naar huis, lekker slapen. En in één keer zei Carlos, ja, we rijden in zo'n mooi plaatsje. We gaan gewoon hier even uitstappen. Dus we gaan midden op een plein, waar allemaal jongeren lekker zitten te drinken, waar iedereen lekker een wijntje te drinken. Auto geparkeerd, stappen uit en we zijn nu gewoon om 12 uur 's nachts, want de klokken gingen net. Een stadswandeling aan het doen. Kan allemaal in Spanje. Er staan allemaal stoelen langs de kant. Er ligt heel veel zand door de hele straat. En er hangen vlaggen aan het balkon. Dat kan maar één ding betekenen. Er is weer een processie vandaag. Het zal ook niet. Het is vandaag Corpus Christi. En dat betekent het lichaam van Jezus. En eigenlijk wordt er gevierd of herdacht. Jezus zijn lichaam heeft gegeven in de vorm van rode wijn, en brood. Vandaag zijn er allemaal processies. En allerlei dingen door de hele stad. En we gaan op ontdekkingstocht. Die wordt nu helemaal klaargezet. Er zijn er trouwens 2, dus nu eentje en straks om 7 uur. Hij gaat richting onze straat, dat is heel leuk. Maar nu worden de paarden voor de koetsen gezet. Super mooie koetsen. Verder weten wij het niet, maar ze gaan zo meteen beginnen. Het kan binnen elke minuut gaan gebeuren. Hysterisch met alle paarden. Ik moest ongeveer aan de kant duiken, anders had ik een paard over me heen lopen. Het is nu klaar, het is maar heel kort, maar om 7 uur begint de grote processie. Dat was op het nippertje. Maar we hebben nog snel de gigantes gezien, dus de mensen met de super grote hoofden. En nu om 7 uur de grote processie. En dan hebben we Sinterklaas. Wat is hier nou? Dus de laatste 2 weken al ongeveer 35, 40 graden, dus een beetje afkoeling, kan geen kwaad. En vind je onze vlog nou leuk? Knal dat duimpje omhoog en laat even een reactie achter. Abonneer je op ons YouTube kanaal en volg onze pagina, zodat je niks meer hoeft te missen. www.nosvemos.nl. Adios! Adios, tot de volgende keer!